En 5, waar wil die muziekje? Alsjeblieft. Dank u. Alsjeblieft, dank u wel. Ja, Alsjeblieft. dat is wel. 6. Ja, die vind ik wel heel erg cool. Ja, Dit is de stoel, dat is de tafel, dat is de kachel, daar is het Ruud. Ruud. Ja, dat is het Ruud. Ja, oké. 100.000 miljoen. En miljoen, ja. En die daarna hebben ik al een peer van hem, maar net al je hebt. Roy, wil jij die proberen? Joet. Goed, ja. Juster. Eerjuster. Verline Wieke. Verline Jier. Morn. Morn. Wieke. Takom hier. Takom hier. Zin 8, waar beziek die? Die wil ik wel doen. Ja? Wat vindt u van mijn sjaal? Ja, keurig. En Jochem? Christa? Hoe giet het mij die? Ja, goed zo. Maidai. Maidai, ja. En wie weet nog van die IT? Hoe dat zat? Ja, goed zo. Hier, Ut. hier. En de volgende heeft ook 3. Lees. Ja. Dank u wel. Is het een Spencer? Dat wordt niet veel meer gevraagd, Nee, hoor. nee. Gelukkig. Gigatank. BH. Ik denk dat dat een BH is. Ja. Goed zo. Semen. De semen. De semen. Ik denk dat dat dit is. De zoon. Ja, De zoon. zo. Ja. Ja, zo. Ja, knap. Ja. Wauw. Ja.